Dames en heren, wij zijn hier in de tegenwoordige tijd. Als Kate Walker ontsnapt uit de mijnen, gaan wij op zoek naar onze herkomst. For shops called Muller that are likely to sell art supplies. We gaan op zoek naar Muller Pharmacy. Muller Paintings, dat zou kunnen. This shop could sell the painting case. Well, maybe. Pharmacy? Nee. No. The case must have come from somewhere else. Restaurant? Nee. Art supplies. Hatter? Nee, antiques dealer, dat zou kunnen. Clockworks. Nou, mogelijk. What if my choices feels off? I should change it. Nou, dat zal toch die zijn. Muller en Merks. Bicycle shop? Nee. Hoedenwinkel? Nee. General store? Nee. Schoenenwinkel? Nee. Vogelzaak? Nee. Chocolade en toffee? Nee. Daar heb ik er 2 over. Paintings and Gold. Antiques dealer. Als we... Oh. Fishmonger? Nee. Vaghen? Right. Guess I'd better start looking for shops called Muller that are likely to sell art supplies. Oh, alleen art supplies. Ja, dan hoeven we die antiques dealer ook niet te hebben. Dan hoeven we alleen die pawnbroker te hebben. En dan hebben we nu alles aangeklikt volgens mij. Ja. Kunnen we die nog ergens vinden op de kaart dan? Oh, dit doet verder niks. Of moeten we die kaart erbij pakken? Is dat het? Kunnen we nog ons zicht verslepen? Nee. Nee, dat kan niet. Oké, dan niet. Ik dacht misschien kunnen we nog ons zicht verslepen naar de kaart, zodat we weten waar het is. Maar dat is niet. Go up, observe. Very calm here. Still haven't bumped into any guests since I arrived yesterday. And that suits me fine. Geen andere gasten in het hotel. Now I get why they call this part of town the Flower District. Hoop planten. Go down. Maar de missie was, gebruik de telefoon. Zie je nog wat te zien? Interact. Een computer. Zo, en wat voor een? Search location, open mailbox. Dat is het. There must be 3 years worth of emails I haven't read here. Better do some cleaning up. Ah, that's better. Maar we krijgen die e-mails ook niet te zien. Search locations. Vaghen. Muller shop. Too many results to trawl through with a computer. Better off using the documents Frau Wagner brought me first. Dat heb ik toch al gedaan. Vaghen is de capital of Oostertaal. The brown shadow. Oké. Maar, go back. Foreign. De mijnen waar we vandaan komen. De Iron Tiger. Mines, ja. Go back. People and organizations. Even wat over mijn moeder opzoeken. Oh my god, Mom was buried months ago. Ja. Er staat er wat over Katyusha in. I wish you could be here with me now, Katyusha. We would have found Katerina. the shop together. Oké. Maar ja, ze is... ja. Aangepakt door die guard. Maar goed, ik zoek de location. Maar zij zegt, ik moet eerst in de krant kijken. Kan ik dan nu, als ik weer in de krant kijk, wat anders vinden? Is dat het?
Clandestine salt mine. Ah, kijk, de mijn waar wij gewerkt hebben is gesloten. En nu hebben we in de computer gezien waar we op moeten zoeken. Helpt dat ons dan hier? Nou, dit is toch wat ik zoek. Paintings. Dat is mogelijk pawnbroker en dit is een antiques dealer. Ah. Ja, dit is wat ik... Verder kan ik ook niks. Ik kan het niet gebruiken in de computer. Waarom niet? Weet ik niet. Wat zijn hier nog voor documenten? I get the impression I've seen that before someplace. Wat, die lamp? Oké. Nou, laten we eens naar boven gaan. Kijken of we daar nog wat informatie kunnen vinden. Hier is een lamp ook weer. En er staat een ananas op tafel. Oh, dat kunnen we allemaal lezen, jongens. Hans. According to this flyer, he came to Vaghen during one of his trips. Hans. Hans Vorarlberg. De man, de klokkenmaker waar wij vrienden mee zijn geworden. Muziekplaats, broeken, antiquaire teken. Bargain hunters. Dat zijn wij. En wat staat hier nog in? Memory Lane flyer. Ja. Laten we ons even informeren hier over wat er allemaal te vinden is. En volgens mij hebben we nu alles al gelezen wat hier is. I hope it'll be just as calm when I get back. Wouldn't mind some alone time by the fire. Hope it still works. Ja. De spiegel is een beetje vies. Die druiven hebben ook betere dagen gezien, denk ik. Hier kan ik verder niks zien. Hier is nog een deur. Is dit onze kamer? Enter. Observe. That's not my room. Better not go in. En hier kan ik enter, dus daar kan ik naar binnen. Dan zal dit onze kamer zijn. Een mooie schilderij. Musical square painting. A painting of Vaghen. Hier is informatie. Ik klik erop, maar er gebeurt niks. Ben ik gebugged? Müller, Vaghen, met vogeltje. Tasje meenemen. The meager amount I've managed to save since I escaped from the mine. Oh, dit is mijn portemonnee. Oké, die nemen we mee. De gitaarpick van Katusha. Katusha's punk group. We'd love to have seen them. Nemen we ook mee. Als herinnering. Die lade. We kunnen hier nog omhoog. I'll find her, Katusha. Just like I promised. The woman I in will the find out who painting. she is. Or was. Iron Tiger. The painting was hidden in Major Sutter's train. I found Major Sutter's train with Katusha. Ja, dat klopt. I need to find this Müller shop. Ja, dat hadden we ook gezien, ja. The Müller shop. Painted near a mountain. The painter's signature. And who is the young woman? Er is nog een brief bij. Oh, die offers een suicide note die we in de trein hadden gevonden. Ja. Ja, dan hebben we hier ook alle informatie opgedaan. Nice. It seems like a lifetime since I had enjoyed some good old-fashioned comfort. Room might not be as cozy as a you call yurt, but it's sure more spacious. Ja, zo is het. Oké, plek zat. Introspection. Even nadenken over het leven. How strange to be here in Vaghen. After months of roaming from east to west on a motorbike,
after taking odd jobs here and there to build up a little nest egg to finance this trip and to be able to stay in this guest house for a time. Lucky Frau Wagner let me in despite my appearance when I arrived with my meager means. Vrouw The Wagner days is when een goede Marcel vrouw. Lormet paid for my travel expenses seems far away now. It's like they were someone else's memories, fading away with passing time. Er lag een sleutel op Guess die I've schaal. changed. Since the death of Mom and Katyusha, pursuing my hypothetical double on the painting turned out to be too tempting. Comforting even. In Yeah. any case, I promised Katyusha I would find her. Oké. Maar ik zag in het filmpje een schaal met een sleutel erop. Nou, die heb ik niet gezien toen ik hier net rondliep. Of ben ik nou gek? Daar bij de deur. Oh, ik kan er niet op klikken. Ik heb hem wel gezien. Ik kan er niet op klikken. Is er nog wat in deze kast? Nee, kan ik ook niet op klikken. Nou, dan gaan we hier maar weer naar buiten. Die I deur is think ook of niet Frau voor mij. Wagner's room. Vrouw Wagner's room. Inspect. Oh, I understand why Wagoners call their town the heart of Europe. It's literally in the center of it. Vaghen is surrounded by the Alps. Oh ja, we Switzerland waren is in right on the other Oostenrijk. side. Hadden we gezien. That's Germany over there. I wonder how far Barockstadt University is from here. Barockstadt University. Nou, dan gaan we weer naar beneden. Want we konden ook nog helemaal naar beneden, de kelder in. Die kant hebben we gelezen, die informatie hebben we gevonden. Oh, hier staat ook vrouw Wagner. Oh, hi, dear. Oh, hi dear. Hallo vrouw Wagner. So, Miss Walker, were the documents of any help to you? To tell you the truth, I haven't had time to look at them Al 3 yet. keer naar gekeken. But thank you so much for digging them out for me. I'm sure they'll be a great help. Good. Let me know if there's anything else I can help you with. Do you mind if I ask you a few questions about your guest house, Frau Wagner? Onszelf even laten delighted. informeren, is altijd What goed. would you like to know? Things seem to be quiet today. Oh, there's never many guests at this time of year. Actually, is she a guest too? Oh, yes. She arrived earlier. An elderly English lady. A former military officer, if I understood correctly. They say she's come on some rather unpleasant business. A burial, from what I can gather. Yes, Miss Walker. And she hasn't let go of the telephone. since Waarschijnlijk she weer got iemand here. die ons volgt. Zo gaat dat in deze I'd love games. to know more about you. We zijn Frau altijd op de Wagner. vlucht. Oh, there's not much to tell, really. At least nothing that would change the course of history. But I'm sure you've had an eventful life, haven't you? Well, I was born just after the war in Vaghen, and I've never left. I opened this place and ran it with my Gasthof. husband until he died a few years ago. I'm sorry to hear that. You see, nothing to write home about. Then again, we were never ones for excitement, really. But we were Beetje happy, rustig my husband and hotelletje I. runnen. Geen stress. The room's just perfect. Thank you so much. There's no need to thank me, Miss Walker. It's my job to make sure my guests are comfortable. And it's not every day. Nou, we we komen get uit een a Hongaarse American lady with a zoutmijn. motorbike Dus in the middle of the comfort night is wel, looking for a wel mysterious oké. shop. It makes me feel like I'm in a detective novel. I have a few questions about Vaghen. Good, because if you'd asked me about the latest scientific discovery, I'd have to say pass. But if it's about Vaghen, then you've come to the right person, my dear. What can you tell me about the district? Well, it's one of the oldest districts in Vaghen, traditionally working class. Myself Vrouw and with a a few of pipe. the other relics who live here do try to keep it from modernization and mass tourism as best as we can. Other districts haven't been so careful, and the locals have been forced to leave their district because of rising rent prices. To be honest, I haven't had much time to find out about Vaghen and the surrounding area. What is it I should know? Geef ons informatie. Vaghen is very old, renowned for its charm and culture.
As for the surrounding area, it attracts mountain lovers mostly, it being so near to the Swiss Alps, of course. The banks of the Dombre, the longest river in the country, banks of the are the Dombre. delight of summer vacationers. Aan de rivieren, oké. My, quest here is closely linked to the region of Vaghen. Could you tell me a little bit about Quest? its history? I'd be glad to. I found out about the woman I'm looking for thanks to a painting that must have been pillaged by the Brown Shadow during World War II. Doesn't surprise me. Vaghen, and by extension all of Ostertal, was annexed and occupied by the fascists just before the war. They sacked, stole, and pillaged everything they could, just like they did in the rest of occupied Europe. The woman I'm looking for must have been about 18 in 1937. Was this an important date in the history of Vaghen? Not that I know of, no. But I'm not much of a historian, and I wasn't even born then. All I know is that the troubles came the following years, with the Second World War. Deze vrouw heeft niet de informatie die wij It's zoeken. been a boom year for fascist ideology, when the Brown Shadow was still just another party vying for power by preaching hate. Nothing else comes to mind for the moment. Thank you for your time. Well, feel free to come back and ask if you have any more questions. Dat gaan we zeker doen, dankjewel. Daar hebben we naar gekeken. Die telefoon, daar moest ik iets mee. Maar dat kan niet. Er stond bij mijn missie een telefoon. Exit? Nee. De telefooncel. Kloppen. There's no point drumming on the blasted door. I'm on the telephone. Sorry hoor. Kunnen we naar buiten of kan dat niet? I can't leave without first locating the shop. Oh ja. I need to use the map and phone book Frau Wagner left in the living room. Ja, de map. Maar dat kan niet. Ik heb die phonebook gebruikt. Maar de map, daar kon ik niet op klikken. Ik word opgelicht. Ik word opgelicht. Ik kan niet op de map klikken. Het zou deze kunnen zijn. Paintings en antiques dealer. Dat zou kunnen, maar ik kan niet op de map drukken. Waarom niet? Als ik daarop klik, pak ik het boek. Ik wil op de map klikken. Inspect. De map. Ik word opgelicht. Kijk, inspect, dan pak ik dat boek. Kunnen we op de computer nog wat vinden na de verhalen van die mevrouw. Nee, dit is alleen informatie over Vaghen zelf. Dus dat is niet wat ik zoek. Organizations. Brown Shadow. Ja, dat hadden we ook al gezien. Ja, ik moet die map gebruiken. Maar ik kan daar niet op klikken op de een of andere manier. Hoe kan dat nou? Kom, ga zitten, pak die map. Dan pak ik dat boek. Moet ik gewoon alles uitvegen wat het niet kan zijn. Is dat het? Dat hij daarna naar de map gaat. Dat lijkt me niet. Right. Guess I better start looking for shops called Muller that are likely to sell art supplies. Ja, dat weet ik.
Nee hoor. Die kan allemaal niet. General Store, er staat een kwast op. These three make up a good basis to work from. Ah, die kwast Let's die see had if ik I erbij can moeten rule out a pakken. couple using the map. Find the shops on the map, even kijken. Staat er wat bij? Muller en Zoon en Tingsdealer, C4. Kijk op de map. 4, C4, zit hierin. Antiqueten dingen, What 4 about this toch? one? Laat ik even één voor één kijken. We hebben hieronder nog D3, D3 en E5. D3 en E5. D3 en E5. Okay. Oké. So these three shops are the most likely to have sold the painting case. I need to pick the right one now. Nou ja, deze zit helemaal rechts in het niks. Deze zit ook bijzondere plaats. Ik denk dat we toch maar naar het antieke stadsgedeelte moeten gaan. No doubt about it. This Ja. antique shop is probably my best shot. Hup, Better hele than bladzijde anything eruit else. scheuren. Phonebook page. Nou, meenemen. Just need to get the painting from my room and I can go and show it to the antique dealer. Oké. Schilderij ophalen uit de kamer. Hebben we net allemaal al gedaan, hè? Maar dat bleek prematuur. Perfect. I just need to take this painting to the antique shop I found earlier. Ja, Maybe Frau Wagner can tell me how to get there. misschien wel. Start with a K. Ja. Maar zij heette Dana Rose. Dana Rose heette zij. Dat begint niet met een K, Dana Rose. Dus voor de mensen onder jullie die het alfabet nog niet goed onder de knie hebben. Dana Rose begint niet met een K. Er zit niet eens een K in. Nou, mevrouw Muller. Nee, Muller was die winkel. Kunt u mij helpen? Was there anything else, Miss Walker? Jazeker. Apparently the shop I'm looking for is located in Vaghen's Antiques District. Could you tell me how to get there from the guest house? Your best bet is to take the tram, miss. The town centre is almost entirely pedestrian, and your motorbike won't be of any use there. Maar You'll we find moeten the Engels nearest is Duitse tram vrouw. stop at the top of the stairs. Oostenrijkse to your vrouw. right as you go out of the guest house. Nothing else comes to mind for the moment. Thank you for your time. Well, feel free to come back and ask if you have any more questions. Nou, dan kunnen we gaan. Have a nice day, Miss We weten waar we Walker. moeten zijn. Gasthof Dombre. Hebben we daarmee gehaald? Gasthof Dombre. Ja. Ik zou zeggen dat wij hier een einde gaan maken aan deze video. En dan te voet naar het tramstation gaan. Om daar vandaan de weg te vinden naar de Antiques District. En ik hoop dat jullie dat ook weer met mij gaan meemaken. Dus ik zou zeggen bedankt weer voor het kijken. En graag tot de volgende keer. Joejoe.